Oh, we zitten naast de kont. En 5 seconden krabben hoor. Yo, wat up kijkers van Gewoon Naar de Gaming en welkom bij deze nieuwe video. Vandaag gaan we voor het eerst het spelletje Planet Zoo spelen. Niet te verwisselen met Planet Coaster. Het is eergisteren uitgekomen op het moment van opname. Dus ik ben heel nieuwsgierig. Ik ga wel eerst het geluid even zachter zetten. Van Diebus, dat gaat hard. Hoe doen we dat? Oh, je audio. Zo, way down. Hoppakee, dat is veel beter. Ik heb het spel eventjes opgestart om even te kijken wat het een beetje is. Maar wij gaan vandaag even kijken van wat kunnen we doen. We hebben career mode, we hebben challenge en we hebben franchise. Build zoos all around the world and trade your animals online. Okay, what is it? Progress through a career in zoo management. Build your zoos offline with the full economy and challenges. Laten wij gewoon voor career gaan. We gaan naar Goodwin House. Dat is een tutorial. Laten we dat maar doen, een lekkere tutorial. Want ik heb het spel legit nog niet gespeeld. Dus misschien is het wel handig om eerst even een tutorialtje te doen. Ah, kijk. Oh, daar gaan we. Wat gaat er gebeuren? We gaan door de poort heen. Wat een mooie leeuw op die muur. Ah, heyo, at hammer toe. Yeah, yeah. Oh, sorry about that. I have holy a slipping back into the Planco language. Oh. It's good to finally meet you in person. Ja, het is leuk om jou ook te ontmoeten. I insist, you call me Bernie. Hallo Bernie. The only person who calls me Bernard is my wife. And even then, only when I've tracked elephants. Hij lekt wel een beetje, maar goed. As you know, I own several zoos, but I always like to show people the ropes here at my home. This is the first zoo I ever opened, and a source of great pride for me. And prides, thanks to a lion breeding program we ran in the 80s. But we're in the middle of a big renovation, and that's where you come in. Sadly, our old contractor had to retire after developing a fur allergy. Oof. Poor devil kept sneezing his dentures into the lion habitat. So, it's up to you to finish everything off. Okay. De tekst loopt een beetje achter met wat hij zegt, maar dat maakt niet uit. Don't worry though, I'm not completely throwing you into the deep end. My headkeeper, Nancy Jones, will be lending a helping hand. Oh, she's a hard worker. And she expects you to be too. But nou, I'm sure you'll get along with your house nog niet. On fire. Or even better, one that isn't on fire. Less shouting that way. Let's do. Oh, Goodwin House. Renovate and rename it after the Hello purge. There. Oh, shit. Fresh face of yours, I'm guessing you're Bernie's new hire. Oh, good. Hey. Now, I hope you're ready to ditch your de recording even weg. Wat moeten we doen? How about we familiarize you with the zoo by learning how to fly around it and visiting some of our beautiful animals. Helemaal prima. We'll start by popping over and having a look-see at the grizzly bears in their habitat. We hebben fucking grizzly bears al. Kan ik de camera? Och, kijk nou. De grizzly bears. Wat zijn ze mooi. Wat moeten we doen? Did you know that grizzly bears, also known as Ursus Arctos Horribilis, can hibernate for up to 7 months a year? Oh shit. Wat moeten we doen? Enter grizzly bears animal camera. A lot of people would do that too. Oh, we zitten naast de kont. En 5 seconden krabben hoor. Hij is lekker gaan zwemmen. And you'll bring up its information panel. Oh, ik ben al verder dan de tutorial. Oeps. Wat moeten we doen? Locate the West African Lion Habitat. We moeten de leeuwen gaan zoeken. Fantastic way to get a close look at your animals. Ik ben sneller. Oké, okay, ik ben sneller dan de tutorial. We moeten de leeuwen zoeken. Waar de hel zijn de lions? Oh, daar zijn de lions. Locate the... Ah, oh, kijk nou. West African lion. Kijk nou.
Lions are the most social of the big cats, and there can be as many as 40 lions in a pride. Kijk nou. Although prides of that size are pretty rare. Lekker likken, jongen. As Bernie would say, those lions are awesome. Ros. What the fuck? These days. Anyway, how about we get started on those objectives? Ja, laten we gaan werken. We moeten naar... Oh, mijn koptelefoon zit niet lekker. Oké. We moeten naar een plek die leeg... Oh, dat is leeg. Oké, yes, we are here. As you can see, it's a lovely space for animals, but it's missing a certain something. Well, two somethings. Warthogs. So I'd like you to adopt a pair of them. To adopt animals, we need to open the animal market, which is in the animal trading section. Animal trading. Yes, yes. Oh, gaan we ze allebei nemen? Hoeveel centen hebben we? Tegen hebben veel centen. A pair of perfectly splendid warthogs for our zoo. Welke willen ze? And select adopt from the side menu. Normally the animal exchange would be full of animals, but I've emptied out the market while you learn how it works. The last thing I need is you accidentally ordering a dozen elephants. Ja man, we gaan ook echt even een dozijntje ding. Oké, we gaan ze plaatsen. Waiting in the center. Move. When you adopt an animal, it's automatically placed in the trade center where they're held until you're ready to move them into their habitat, which as it happens you are. Okay, so done. How about you move them into their new locate home? Animal trade center. Done. Oh, setup. Common. Oh shit, this shit is weg. Help. For an animal to be moved into a habitat, your caretakers will go to the trade center, collect your animal and deliver them to your selected habitat. Oh, kijk dan. Kijk hem blij zijn. Trade center's location. So let's ja, go daar ben ik al. The caretakers in action. Ik ben daar al, zeg maar. We moeten hier weer iets doen. Maar ik weet niet wat, want we lopen voor op de tutorial. Sheet. As you can see, those caretakers don't hang about. They'll move those animals to their destination as fast as possible. Helemaal top. Of course, normally we'd have to place the animals into quarantine before moving them into a habitat. But I am assured by a person of good standing that these warthogs are in the very rudest of health. Gelukkig. Right, let's oh, kijk, daar staan ze. Finished up so we can keep them nice and oh mijn godje. Each we hebben een puma. Kunnen we hem een naam geven? Statistic. Oh, hij rent weg. Wacht, kom terug. Mevrouw, even je smoel houden. Ik wil deze Rien nemen. Kan dat? Ah, dat kan niet. Kunnen we hem niet ergens een andere naam geven of zo? Kut. Ja, maar even niet zo snel. Where you can see how they're doing. Ja. You'll know exactly what areas need to be addressed. Ja. Don't worry if that's a lot to remember. You can always check the Zoopedia for more information. Oké. So we moeten food enrichments hebben. Denk dat dat bij habitats valt dan? En dan even kijken, wat is dit? Let's start by making sure we're taking care of the warthog's nutrition welfare. Oh ja. To do this, we'll need to place a food station and a drinking station. Now, ik zeg gewoon lekker zo hier bij het gras. Each animal requires a different type of feeding station. And for the warthogs, it's a small feeding trough. So let's add one of those and a water bowl. Okay, yes. Add toys. We hebben nog geen toys. Oh, wacht. Mudbad. Oh, dat willen ze. Oh, dat vinden ze lekker. To keep them happy. Let's add a lovely mud bath for the warthogs to roll. Kunnen we die gewoon in plaatsen zo? That bath will count towards their enrichment. Kijk nou. Specifically their toy enrichment welfare. Kijk nou, maar waarom kunnen we ze niet een naam geven, verdomme? Ik wil ze een naam kunnen geven. You've got a knack for this, I see. Ik wil er eentje Puma noemen, hem. Rename, Puma. Maar hij is nog steeds niet blij. Maar hij is nog niet blij. Kijk, specifies food enrichments. Hij moet nog... waarom doet hij dit niet? Waarom kan dit niet? Nou, oké. We volgen de tutorial wel gewoon even. Even kijken. Set up the common warthog habitat. Hebben we gedaan. Locate the highlighted area. Waar de fuck is de heer? Daar. Yes. We are. Oh, wat moeten we hier doen? Oh, before we actually start building our ostrich habitat, let's pause the game. Oh. Just click the pause button in the bottom right corner. Yes.
At the Habitat Caped. Oké, dat kunnen we. Dat konden we hier net doen, inderdaad. Even koekeloeren, zo. That's more like it. A quick break. Sometimes it's a good outside idea to pause the game whilst you're doing something which requires your concentration, because it'll stop the zoo spinning out of control while you're looking the other way. Ja, daar heb je gelijk in, Nancy. While we get this ostrich habitat built. Ja, ik was er al mee bezig. Okay. Een muurtje. Job number one here is to add a habitat gate before we complete the barrier. Every habitat needs a habitat gate. After all, how else would the ik loop echt veel te ver voor op die vrouwen. So the keepers can reach it. Ja, dit heb ik ook al gedaan. Replace a section with glass. Good work. Ja, maar ik loop vol! Oké, we doen wel rustig. We doen wel rustig. Ja. Now, you've probably noticed that guests can't actually see into this habitat at the moment. Nee, precies. At least not without a stepladder. But seeing as they're banned, I'd like you to select a piece of barrier and swap out the brick for a glass barrier, so the guests can see in. Moet ik dan op de plus duwen? Plus. Highlight the section. Huh? Hoe de fuck moet dit? Dit is mooi bij het pad. Dus dan toch gewoon die. Die. Ik heb toch glas geselecteerd. Oh, wacht. More windows gives guests even more opportunities to see the animals in a habitat. Oh. It's always best to make sure the guests can get a good view into a habitat from the path they're walking on. Because it makes them happy. And because this would be a pretty terrible zoo if they couldn't. En hoe doe ik dat? Want ik kan in één keer geen glas meer selecteren. Oh. Donation box. You see, when guests enjoy the view of an animal, they'll make a donation. Oh. Just make sure you put them in easy to reach places like near a viewing point. Donation ja, is boxes goed. Are one of the main sources of income for the zoo, so make sure you remember them. Ik onthoud ze. Ik heb hem geplaatst. Oké, ik ga hem nog niet unpausen. You should click the play button. Play. After all, if the game's paused, then so are our caretakers, which will make it a bit tricky for them to deliver the ostriches. Eh? Ja, daar heb je nou gelijk in, Nancy. Ik ben het helemaal met je eens. Maar we moeten rustig aandoen, want anders gaan we te snel en dan lopen we voor op de tutorial. Ik vind het wel een mooi hok hebben. The game, you can speed the game up by clicking on the fast forward button. Maar dat wil ik niet. To run everything at 2 times and 5 times faster. 5 times? Oh, damn. Especially if you're waiting for money to accumulate or for animals to be delivered to your habitat. Personally, I use it when I'm waiting for a brew to finish. All right, you've finished the habitat, so it's high use time the animal trading menu. Don't you think? Let's get yes, four yes. of them in here. We willen er 4 hebben, maar we hebben niet zoveel muntjes. Oh, we hebben meer dan genoeg muntjes. 1, 2, 3, 4. Dan. Nou, dan moeten we ze naar binnen brengen. Move, daar naartoe. Deze ook. Deze ook. Hallo, kan ik deze ook? Move. Hoppakee. While we wait for them to be collected by the caretakers and brought to the habitat, you should get it ready for them. Ja, precies, want dat zag ik al. Feeding station, water station, and an appropriate food enrichment item. En hoe weet ik welke goed is? It's often best to place things like enrichments and feeding stations near the habitat perimeter. Maar eentje doen. So guests can get a really good view of oh ja, dat is leuk dat we ze hier zo kunnen voederen, zo daar. We zetten gewoon 2 voederbakjes neer, prima, want we zijn met z'n 4. Water moeten ze ook hebben. Hoe de hel delen we dat water? Slow feeder. Oh, ik heb hier ook nog een grote voedsel ding. Dan moeten we die ook nog kwijt? Ja, nou boeien. En water doen we dan zo hier een beetje zo. Oh, ah, wat hebben we? We hebben een ster! Nice! We hebben geld! We hebben geld. The speed camera finds a loan with bankruptors. Oh, ze spawnen ook gewoon in. Oh, joh. Maar ze kunnen hier toch overheen, of niet? Kunnen we deze gaan? Well, Bernie certainly seems impressed. Did he do his speed camera joke? Every time we get an ostrich. Ja. So,
Now we've made the ostriches' lives a bit better, let's do the same for the keepers, shall we? Oh, yeah, good. Facilities. For the keepers to feed the ostriches and hippos. Place a keeper hut. Keeper hut. Keeper hut. Ja, deze vind ik wel mooi. Prepare the food for animals. So they should be placed near to the habitats to make sure the keepers don't waste their time walking when they should be looking after the animals. Waar gaan we die neerzetten? Moeten we die? Oh, die moeten we daar neerzetten. We hebben ook gewoon een plek waar die moet staan. Like you don't have a choice. Claim. Rotate the. Ja, dat heb ik. You'll need to rotate the keeper hut. Oh shit, we zijn te snel. We zijn te snel alweer. Power the keeper hut. Oh, dat ken ik niet van Planet Coaster. Only has space for one keeper. But the larger keeper hut can allow multiple keepers to prepare food at the same time. Oh, but bear in mind that keeper huts and other staff facilities shouldn't be placed near to areas where there are lots of guests. Guests don't like seeing facility buildings and it can affect their happiness. Okay. Negatively. Okay. In case that wasn't clear. Something that all facilities, shops and a whole host of other objects need is power. And that obviously includes your newly built keeper hut. So let's place a transformer are found. Facilities. Oh shit. Oh shit. We moeten ook daadwerkelijk met elektriciteit gaan werken. Now, okay. The reason everything has gone blue is because you're using the power heat map. This map allows you to see what is and what isn't powered in your zoo. So, once you've placed your transformer, fucking you can click in the bottom left to turn the heat map off. Oh shit, dat is best wel vet. Dat is echt best wel vet. Lovely work. Now the keepers can start using the hut to prepare food. And thanks to where you've put it, they won't need to walk very far to deliver it to the ostriches and hippos. Had die muur dan daar moeten plaatsen misschien. Let's get on to your next objective then. Oh. Bengal tigers. We gaan met tigers werken. Nothing ready for them yet. Head on over to the plot of land I've marked out. It's not too far away. Oh damn. Gaat ze nog uitleggen of kunnen we gewoon beginnen? What the fuck moeten we hier gaan doen? Shit, ouwe. Righty, your next job is to build a habitat from scratch. Oh damn. Concrete and glass, I expect. So go ahead and build it. Just to make sure that the habitat includes that big hole we've dug. Oh, and don't forget to add a habitat gate to the barrier. Ja. Komt goed, mevrouw. I got this. Oh, and make sure the guests will be able to see the tigers. Ja. I got this. Kunnen we deze ding korter maken of zo? Is dat hetzelfde als kijk? Het werkt ongeveer hetzelfde als op Planet Coaster. Very nice. Oh, dit is eigenlijk best wel makkelijk. I can do this. Nou kunnen we hem wel weer groter maken. Hoe deden we dat? Zo denk ik. Yes. Oh, nou moet hij weer kleiner. Moet hij nog kleiner? Nee, we kunnen gewoon zo. En dan kunnen we hem nou wel weer heel groot maken. Want dit is een heel groot recht stuk. En daar sta ik natuurlijk de plek. Want hier moeten we eigenlijk glas maken. Zodat mensen kunnen koenkeloeren naar de dieren. Ik vind het wel super chill dat die camera trouwens zelf verspringt. En dan moeten we deze even weer kleiner maken. Want dan kunnen we hier een perfecte hoek creëren misschien. Kijk nou. Hij is niet helemaal perfect recht. Nou ja, maar niet uit. Zo. Zo. Yes. Dan moeten we... welke was dat? Glass hebben. Is dit glass? Dit ding staat in de weg. Kan dit... Even weg. Ja, dit is glas geloof ik. En als we dan dit zo selecteren, want dit is hier waar bezoekers komen. Kijk zo. En dan maken we dan glas van. Zo. Protesters have arrived. Ja, daar gaan we nu even geen aandacht aan besteden. Want hier lopen ook mensen, dus ook glas. Zo. En waar kunnen we die test terugvinden? Shit.
Nee. Kut, waar kunnen we die objectives terugvinden? Waar vinden we die objectives terug? Help! Is dat hier? Object. Ah. Oh ja, de habitat gate moeten we dan ook nog maken natuurlijk. Barriers. De gate. Die maken we. Kunnen we die hier maken? Dat die zo bij die boom komt te zitten? Ja, kijk. Perfect. Now, Bernie takes safety very seriously at his zoos. So we should probably make sure those tigers can't jump out of their habitat, don't you think? The way we'll do it is by changing the height of the habitat's barrier. Wanneer doen we dat? Oh, wacht. Okay, edit barrier. You should start by double-clicking the habitat barrier, which will take you into barrier editing mode. Oh, ik heb hem al anders gedaan, mevrouw. Maar dat maakt niet uit. 3,70 meter. Great. Now highlight the entire perimeter of the habitat. You can do that by clicking and dragging the barrier selection tool. Oh, shit. We hebben er nu maar eentje hoger gemaakt. Oeps. Wat? Waar moeten we op klikken? Help. Waar moest ik op klikken? Oh shit. Now you've got all of the perimeter selected. Yeah. You can increase the height of it by clicking and dragging the barrier height tool upwards. You'll want to make sure it reaches a height of at least 3.7 meters. Oh, dat is nu te hoog. Ja, 72, prima. Did we... Oh, wacht, dan moet het daar nog hoger. Zit hij nu overal op de 3.7? Ja. Ja, de donatiebox, die kwam eraan. Niet. Shit, kijk, die plaatsen we zo naast het bankje. En dan hier plaatsen we de express. Kunnen we er nog één plaatsen, express? Kijk, zo. Okay, that's the habitat boundary complete, the habitat gate in place, and most importantly, the tigers won't be able to jump out of it anymore. En dan dadelijk plonken eruit. Oh, we gaan tigers adopten. Shit, dat vind ik wel vet. Ik hou wel van tigers. Ja, we gaan ze allebei nemen, fuck it. Move. Daar naartoe. Komt die andere er ook bij. Deze. Move. Hoppakee. Ja. Helemaal prima. We'll start with the basics. Add a suitable feeding station for them. Een grote voedselding. Oké. Dat willen we. Hallo? Dat willen we dan wel een beetje waar het goed te zien is. Dus op zich een beetje een plekje zoals hier. This time, instead of adding a water bowl, let's try something different. Oh. Some animals need a pool in their habitat so they can go for a swim, but they can also use it to drink from. Oh! All you have to do is make sure the banks of the pool have gentle slopes so they can easily get a nice refreshing water. Drink. There's already a pool excavated, but you still need to fill it with water. You should do that by going into terrain and selecting the water tool. Hoppa, water. Kunnen we het water hoger maken? Nee, oké. Yes, that'll do nicely. Of course, ah, we hebben een achievement. And ostriches, these tigers will also need some enrichment. Why don't you add some suitable toy and food enrichment items into their habitat? Oh, wat is dit? Rubbing pad. Oh, dat is leuk. Dat willen we wel ook een beetje waar mensen het kunnen zien. Niet bij het eten misschien, gewoon hier zo schuin zo. Hoppakee. Dit is bij food, dus dit kunnen we wel een beetje zo hier maken. Okay, it's really starting to take shape. Now, the tigers will need a shelter in their habitat, so they can hide from the guests. Or ja, snap more ik. Likely the bad weather. Although given that we're in England, you might want to think of that just as normal weather. Go on, add a shelter to their habitat. You can either build one from various suitable bits and bobs, or if you like, just pop down the blueprint that I've already built for you. Nee, we pakken wel gewoon de blueprint. En die zetten we een beetje zo hier achteraan neer. Zo. Is die goed zo? Oh, poor Dabs. I'm sure it can't have escaped your attention that the tigers look a bit miffed.
That's because they aren't too keen on the type of terrain in their habitat. Oh. Select a tiger and bring that. Dat is niet, niet praktisch. Wat moesten we? We moeten de terrain aanpassen. Hoe de fuck moeten we dat doen? Rightio, click on the terrain tab. That way you can view the terrain information and see how they feel about the different types of terrain. That'll tell you what the tigers need. Ze willen meer soil en minder. Oké, ze willen dus meer soil. Kunnen we dat hier een beetje doen zo? Yes, that should help with the habitat part of their welfare. En ze willen niet meer long grass. Willen ze nog wel iets anders dan? Rocks vinden ze ook chill, oké. Right then. All animals need plants and trees from their own biome or continent. You know, deserts, savannas, or Asia, Europe, that sort of thing. Mm-hmm. It looks like these tigers need a few more plants in their habitat. Oh. To get a perfect fit, use plants from the rainforest and temperate biomes that are native to Asia. Although if you have to, you can get away with using just one or the other. The tigers will also want a certain amount of their habitat to be covered by those plants. To find out which plants to use and how many, select a tiger and go to the environment tab. Oh shit, dit zijn veel bomen. Ik denk dat het wel chill is als ze zo hier een beetje boompjes hebben zo. Maar ik wil dat ze meer zo ja. Some of the plants currently in the habitat aren't quite right for the tiger, like the wattle bushes. You can remove them if you want. Kijk, want ze willen natuurlijk wel een beetje lekker kunnen slapen. Kijk, dat ze daar gewoon lekkere rustjes kunnen pakken. We moeten ook die. En dan rainforest. Nee, wat zei ze nou? Tropical kunnen we plaatsen. Temper en grassland. Top. Zo, dan plaatsen we een beetje deze erbij en zo. Ja, kijk, dit vinden ze leuk. Hier een beetje bloemetjes eromheen. Ik heb echt geen idee wat ik aan het doen ben trouwens. Misschien willen ze nog wel wat struikjes hier. Dat ze zo een beetje doorheen kunnen wandelen. Of dat ze. Oh, ze willen hier misschien ook wel een beetje veilig staan zo. Want drinken is natuurlijk wel een gevaarlijk moment voor tijgers. Dus misschien is het wel chill als. En dan kunnen we die muur ook gelijk even wegwerken. Oh! They say the good fences make good neighbors. Nice! We hebben. Zilver. Scenario unlocked. Nice! Wat hebben we? Nog een scenario. Nou, oké, super. Dat was de gameplay voor vandaag. De volgende aflevering gaan we verder met de tutorial. Ook al praat zij lekker verder. We gaan jou even op stop zetten. Beste mensen, we gaan de volgende keer verder met Planet Zoo waar we gebleven zijn. Dan gaan we voor de Golden Medal. Vergeet niet deze aflevering te liken. Als jij meer Planet Zoo wil zien, vergeet ik niet te abonneren hier beneden. Plaats nog een leuke reactie en dan zie ik jou in de volgende video van Planet Zoo. Ik heb er nog één ding te zeggen en dat is laters, laters en laters.